ons kunnen leerlingen kiezen voor de kunstrichting. En dit begint eigenlijk al vanaf het tweede middelbaar. In het tweede middelbaar kunnen ze kiezen voor artistieke vorming. En daarin gaan wij leerlingen vooral laten proeven wat de kunstrichting eigenlijk juist inhoudt. Dan vanaf de tweede graad kiezen ze voor art, design, media en architect. En de tweede graad is er vooral op gericht om manuele en digitale technieken te gaan verkennen en daarmee te leren werken. In de lessen kunst doen we vooral tekenen, werken met computers, onder andere SketchUp, Photoshop en Illustrator. We doen ook aan fotografie, we doen ook architectuur en driedimensionaal werk. Wat ik zal doen met mijn opleiding weet ik nog niet echt precies, maar omdat er zoveel keuzes zijn, ga ik wel mijn weg vinden hier. Dan vanaf de derde graad kunnen leerlingen een keuze maken. Dus ofwel gaan ze voor architect en interieurdesign, oftewel gaan ze kiezen voor art design en media. Na het middelbaar kunnen ze kiezen om verder te studeren. En veel leerlingen van ons hebben al verder gestudeerd en doen dat eigenlijk heel goed. Ze doen dat binnen een kunstrichting of ergens daarbuiten. Naast de kunst hebben wij ook graphic design. Welkom bij 5B Graphic. Momenteel zijn we bezig aan een grotere opdracht. Het houdt eigenlijk in dat we onze eigen publicatie maken. In graphic design gaan leerlingen veel praktijkuren doen waarbij ze dus opgeleid worden tot graphic designers. En daarna stromen ze door naar de werkvloer.